Onze ambitie is om binnen nou en 4 jaar weer landskampioen te worden. Er wie een speciaal tribunesdelset voor de eerste thuiswedstrijd in de Eredivisie van CS Drachten. Ik wie het live te volgen op Facebook. Thijs Raukens van de Pijn is een van de grootste squashtalenten van Nederland en speelt het hier bij Drachten. Ja, dit voelt geweldig. Wat ik al zei, het is geweldig voor je eigen club op het hoogste niveau te kunnen spelen. En dat ze deze kans geven is natuurlijk top. In Drachten willen ze het niveau in de regio omheen loeken. Daarom has de 30 beste spelers van Noord-Nederland naar Drachten hellen. Zo hopen ze de squashsport meer bekendheid in aan. Allereerst zijn wij het eerste team wat ooit in het noorden Eredivisie spelen had. Dus dat maakt het sowieso. Dat is al nice. Dat is net zo vol van squash als Eredivisie al helemaal net. En wij werken wel heel hard om ze erbij te krijgen, om ze erbij te beloeken, om een soort feeling te krijgen van ja jongens, squash is leuk. Naast regionale talenten komen er ook vrouwtoppers in actie voor Drachten. Een daarvan is de 3-voudig wereldkampioen Ramy Ashour uit Egypte. En die willen ze eens net zomaar op een gewone squashbaan spelen laten. Ja, daar moet een baan voor komen, een glazen baan in de lawaai of op een parkeerterrein of in een sporthal. Een grote tribune eromheen. Maar ja, daar zit ik met een prijskaartje gewoon. En het geld kan al erop, maar het moet er wel eerst wezen, zei ze maar.